Bersiap is Maleis voor wees paraat of geef acht. Het is een strijdkreet van Indonesische paramilitaire organisaties en bendes. Wat is de Bersiap en wat heeft die met onze Indische familie te maken? Een podcast van BVG. Toen op 4 mei 1945 in Nederland de oorlog was afgelopen en de Nederlanders feest vierden, woedde die in Azië nog door, tot 15 augustus 1945. En ook toen werd er in Nederlands-Indië geen feest gevierd. Terwijl de gevangenen nog in de Japanse concentratiekampen zaten, riep Sukarno eenzijdig de Indonesische onafhankelijkheid uit. Meteen daarop werden moordpartijen gepleegd. Mijn vader is geboren op Sumatra in het jaar 1913. Mijn moeder is op Java geboren in 1918. Beiden hebben zowel Europese als Indonesische voorouders. Pas in 1960 zijn ze naar Nederland gevlucht, toen de situatie in Indonesië voor hen onleefbaar werd. Mijn vader is opgegroeid in het mijnwerkersdorp Sawalunto. Vanaf zijn 14e werkte hij overdag in de mijnen en 's avonds kreeg hij lessen in mijnbouwtechniek. Mijn moeder is meteen bij haar geboorte wees geworden. Haar moeder stierf in het kraambed aan de Spaanse griep, haar vader enkele dagen later. Ze is opgegroeid bij haar grootouders in Bondowoso en Surabaya. Mondjesmaat vertelden ze dingen over de Tweede Wereldoorlog, die ze allebei hadden meegemaakt. Pa en zijn broers moesten vechten tegen de Japanners en werden gevangen genomen. Hij en een broer werden als dwangarbeiders naar Thailand en Birma gestuurd om daar de spoorweg te bouwen. Hij werd gemarteld en geslagen, zoals vele anderen. Ma en haar baby werden ook gevangen genomen en kwamen in verschillende vrouwenkampen terecht. Ze werd geslagen, bedreigd met dynamietstaven, was blind door de Bangka-koorts en moest uiteindelijk met de andere vrouwen in het laatste kamp haar eigen graf graven. Ik heb 8 zussen en broers. We hebben allemaal stukjes en beetjes van die verhalen gehoord, ook van de overlevende ooms en tantes. 6 ooms, 5 broers en een zwager, en 1 oma kwamen om in de oorlog. Ze bezweken aan ondervoeding en ziekten, 1 oom was onthoofd, 2 waren doodgeschoten, 1 was verdwenen in zee. Voor ons waren het erge verhalen, maar wel verhalen van ver weg. Alleen merkten we wel dat onze ouders zwaar leden onder hun ervaringen. En daardoor was ons gezin ook geen normaal gezin. Tweede generatie oorlogsslachtoffers noemden ze dat officieel. Pas de laatste 10 jaren ben ik aan het uitpluizen wat er precies gebeurd was. Wat de geschiedenis van mijn familie is. Meteen na het einde van de oorlog mocht mijn vader nog niet terug naar zijn vrouw. Ja, voor even. Hij moest in dienst blijven omdat er in Indië een soort burgeroorlog woedde. De onafhankelijkheidsoorlog. Vroeger begreep ik het allemaal niet. Ik snapte niet dat hij tot 1948 in het kniel moest blijven toen mijn moeder ernstig ziek in het hospitaal lag. Mijn ouders hadden het later over de Bersiap-tijd,
Wanneer was die precies? Er was een neef of een oom met zijn familie vermoord. Het waren allemaal vage verhalen. Pas in de 21ste eeuw durfde ik het aan om op zoek te gaan naar de details. Pas toen mijn ouders waren gestorven, voelde ik mij rijp genoeg om een boek over hen te schrijven. Maar pas sinds vorig jaar begrijp ik beter wat de Bersiab-tijd met ons te maken heeft, met de kinderen die in Nederland leven. Ik ben de jongste van 9 kinderen. Met mijn zus, die 12 jaar ouder is, spreek ik af dat we een podcastserie zullen maken over onze Bersiab. Maar hoe pakken we dat aan? Wat weet jij over de Bersiab? Ken je dat woord? Kende je dat woord überhaupt? Ja, dat woord is een aantal keren wel ter sprake gekomen. Maar wat het betekende of waar het op sloeg of hoe of wat verder, dat wist ik niet. Het was gewoon een naam en waar het over ging ook niet. Het was gewoon iets wat bij de oorlog hoorde, waar onze ouders in hadden gezeten. Toen kwamen verhalen boven eigenlijk die mij toen verteld waren, wat ik dacht van, hey. Zoals? Waarom onze ouders eigenlijk waren zoals ze waren, onder andere. Niet helemaal, maar kleine beetjes elke keer. Echt elke keer een klein likje, zeg maar. Elke keer een klein iets wat dan verteld werd. Wat ze hadden meegemaakt, hoe intens het was geweest. En je zei van, doordat onze ouders waren zoals ze waren, daarmee bedoel je dat ze anders waren of dat ze zich anders gedroegen? Ja, dat begreep ik eerst ook niet, want voor mij was het gewoon zoals zij waren, dat was gewoon. Ja. In elk gezin was dat zo, dacht ik. Ja. En ik neem aan dat jij dat ook zo had ervaren. Of... Ja, dus ik dacht echt van, het heeft allemaal vooral met de oorlog te maken en met de ellende die ze, de marteling van, die onze vader heeft meegemaakt aan de Birma-spoorweg. Ja. Het leed, dat ze te weinig eten kregen, dat ze geen vitamine binnenkregen. Mijn moeder die doodziek was met een kindje, met een babytje. Dus ik dacht dat het allemaal daarmee te maken had, met de Jappenkampen. Ja. Maar Bersiab, daar had ik wel wat van gehoord. Dat er een neef of een oom was vermoord met zijn gezin, met zijn hele gezin. Ja. Maar daar wist ik ook verder niks van. Alsof het allemaal zo moest, kreeg ik ook een doos van Maya geweest, na Maya's overlijden. Van onze zus. Van onze zus Maya. En daarin stonden dus ook stukken over de oorlog, over de Bersiab. Dus eigenlijk toen begon het pas bij mij, nadat het mijn interesse werd gewekt. En door jouw onderzoek en door jouw uitleg heb ik begrepen dat het dus na de oorlog was. Maar Maya is geboren in 1948. Dus die heeft dan zelf niet meer de Bersiab meegemaakt. Nee. De Bersiab ging vooraf aan de politionele acties. En die politionele acties die waren uit 1947... 49. Politionele acties zijn militaire acties. In 1947 en 1948 wilden de Nederlandse strijdkrachten in Indië de republikeinse gebieden heroveren. Maar ze heeft blijkbaar toch wel iets meegekregen daarvan? Ja, zij had in een van haar schriften had ze geschreven dat ze in een kamp terechtkwamen, een beschermd kamp. Je hebt het schrift nou bij je? Ja, ik heb het schrift nou bij me. Ik ben even aan het bladeren. En in dat kamp hebben ze 3 jaar gezeten. En dat kan dan kloppen als het van 45 tot 48 was. In dat jaar is zij geboren. En dan schrijft ze hier ergens van, toen ze een half jaar was, toen ging het gezin verhuizen. Dus dan is zij misschien wel in dat... 1948. Ja, hier staat, een paar weken na de bevrijding werden ze naar Palembang, naar de concessies afgesloten gebied bewaakt door Brits, Indiërs en Japanners gebracht. Ze bleven hier ruim 3 jaar. Ja, mijn moeder, onze moeder. Onze ouders. Ja, onze moeder met kindje. Onze vader werd weer opgeroepen voor toneel. Ja, klopt. Dan was zij dus met Judy en Ludwig. Ja. En dan schrijft ze hier ook... Ze bleven hier ruim 3 jaar.
En daarachter schrijft ze, toen ik plusminus een half jaar oud was, gingen we naar Tanjung Enim. We waren toen met z'n vijven. We kwamen weer in gewone huizen terecht. Mijn vader en andere mannen moesten toen om de beurt met z'n tweeën gewapend de wacht houden. Dus toen zat hij weer in het knil. Het was nog steeds oorlog. Maar dan de burgeroorlog. De onafhankelijkheidsoorlog. Duidelijk. Al tijdens de concessies werden we vaak door Indonesische soldaten beschoten. Dat was dus die burgeroorlog. En wat zij dan wilden was dus het land bevrijden van de Nederlanders. En verder heeft ze hier staan. De bevrijding was op 15 augustus 1945. Bevrijd van de Japanners. Bevrijd van de Japanners, ja. Toch hoorde mijn moeder pas op 30 oktober iets van mijn vader. Ze herkenden elkaar niet. En mijn vader en mijn zus waren vreemden voor elkaar. Onze ouders hadden elkaar jaren niet gezien vanwege de oorlog. Hun baby was inmiddels 4 jaar oud. Daar schrijft ze ook bij, intussen was mijn moeder al een paar keer verhuisd. Van beveiligde plek naar beveiligde plek? Ja. Hebben ze het er ooit over gehad? Na de oorlog? Na de oorlog niet, maar wel dat het door heeft gespeeld tot... Eigenlijk tot we naar Nederland gingen. De haat, zeg maar, de woede. De pesterijen, de... Maar totdat we naar Nederland gingen, dat duurde nog 15 jaar. Dat duurde nog 15 jaar, dus het bleef doorgaan. Het was geen bessie op tijd meer. Maar nee. Het heeft wel... Die woede die zat gewoon in de Indonesiërs, neem ik, denk, ja, zeker weten. Na alles wat maar naar Nederland rook of leek of... En dat hebben jullie ook meegemaakt dus? Dat hebben wij ook meegemaakt, ja. Ook enkele van onze familie zelf. Onze broer Ludwig, die was ook heel erg blank. Dus dat was dan ver na de oorlog. Dat hij naar school ging, maar dat hij toch eerst kaalgeschoren moest worden, omdat hij blond was. Ja. En een bleke huid. Maar grappig, want ik heb mijn oudere broer, maar ik heb hem nooit als blank gezien. Zo zag hij er ook niet uit. Nee, blondje hoor. Hartstikke donker haar. En... Ja. Maar hij is blond geboren. Hij is blond geboren en met kokosolie. Mami vertelde was dat ze hem kaal schoor. Ja, toch, dat had ze verteld. Ze schoor hem kaal en met kokosolie ingesmeerd. Net zo lang tot zijn haar zo donker werd. Dat verhaal, dat heeft ze mij ook verteld inderdaad. Ja? Dat vond ze blijkbaar zo leuk of bijzonder. Ja. Of spannend genoeg. Ja, maar dan kon hij naar school. Ja, en anders was het gevaarlijk. Anders was het gevaarlijk. Ja. En bij mij heeft ze mij gewoon van school weggehouden. Omdat ik ook blond was en ook wit, zeg maar. Maar verder, Maya was ook heel erg bleek. Wit vergeleken met de broers. Japanse kinderen. Ja, en ook de broers en zussen die waren dan ook een tikkeltje donkerder. En ik was echt spierwit. In 1995 heb ik mijn vader geïnterviewd en de gesprekken op cassettes opgenomen. Mijn moeder was al overleden en ik wilde niet dat zijn verhalen ook nog verloren zouden gaan. Ik luisterde opnamen af op zoek naar informatie over de Bersiap. Ja, nou, dat is dus voor mijn bedrijf Palemba. Dus ik kwam daar bij mami in de, wat wij noemen, dus al wat genoemd werd, de concessie. Een concessie is dus een afgesloten stadsdeel dat bestemd werd voor de ex-gevangenen, ex-kampbewoners en zo. Dus die kwamen daar terecht, werden daar gehuisvest en bewaard door de Japanners tegen overvallen van de Indonesiërs. Want de Indonesiërs waren toen al, dat was toen al de Bersiap-tijd. Sukarno had de onafhankelijkheid afgeroepen. Dus wij werden beschermd door de Japan. Dat was dus de opdracht van de geallieerden aan de Japan bij de overgave. Hoe gingen die daarmee om trouwens? Stelde bitter weinig voor. We stelden zo weinig voor dat de mannen in het kamp maar weer opgeroepen werden en bewapend werden.
Dus toen liep ik daar in het kamp weer wacht. Met een karabijn, maar geen klimaan. Alleen maar een karabijn, gelukkig maar. Want ik vind die klimaans ondingen. Ja, als je een groot persoon bent, dan is het wel prettig natuurlijk, zo'n klimaan. Maar bij ons sleept het bijna over de grond, hè? Een kleine klimaan. Ja, een kleine klimaan, ja, bajonet heb je wel. Dus ik zat in de concessie, toen werd ik dus weer opgeroepen, dus ik liep daar wacht. En toen op een gegeven moment, toen werd ik ervan vrijgesteld, maar de Nederlanders mochten weer troepen aan land zetten. Toen kwam ik dus terecht bij de welvaart. De welvaart, dat is dus een militaire instantie, die zorgde voor magazijnen, van waaruit ze, noem maar op, de sigaretten, de dranken en zo gedistribueerd werden naar de troepen in de velden. Ja? Dus daar kwam ik in te werken. Met een zekere sergeant Swiers. Er was ook een knel sergeant Swiers. En dan herinner ik me nog dat ik een keer de opdracht kreeg om met een lading sigaretten en dranken van Plemmen uit naar het vliegveld te rijden. En ik kreeg een heel grote revolver mee. Dat ding was zo zwaar, zo groot, ik wist er geen raak mee. Ik zei, geef me maar weer mijn karabijn toch. Nee, zei die, je moet met die revolver op kunnen gaan. Maar karabijn kun je moeilijk gebruiken in de cabine van de auto. Dat is natuurlijk wel zo. Nou ja, maar gelukkig er is niks gebeurd. Ik kwam heel huis ook weer terug. En dat heeft geduurd. Toen 48. Toen werd ik gedemobiliseerd, omdat onze troepen die waren het binnenland al ingetrokken en hadden zelfs de Bukit Asam steenkoolmijn alweer heroverd en geopend weer. Toen moest ik dus weer voor de BAM werken, de Bukit Asam mijnen, voor het gouvernement. Maar het jaar waarin officieel de onafhankelijkheid 49. Dus dat duurde nog een jaar. Ja, duurde nog een jaar, want de tweede politionele actie moest toen nog komen. Politionele acties, 1947 en eind 1948, door de Nederlandse strijdkrachten. Ja, nou dus ik werd te werk gesteld bij de haven van Cuttapati. Waar de schepen, dus de kolen innamen en zo, steenkolen innamen. Daar werd ik te werk gesteld. Ja, ik bedoel te werk gesteld, dus niet zoals bij de Jap, maar als opzichtsbeurs. Ja, opzichter van het. Je hebt een mijnbouwopleiding gehad. Ja, van het technisch gedeelte dus. Maar dat heeft ook niet zo lang geduurd. Toen werd ik dus opgeroepen om naar Tanjung Enim terug te gaan. Ja, omdat daar ze een schreeuwend tekort hadden aan personeel. Ja, toezichthoudend personeel. Onze ouders woonden voor de oorlog in Tanjung Enim, niet ver van Palembang. Toen ben ik dus met mijn gezin, wat intussen al uitgebreid was, met Ludwig en Maya, ben ik dus naar Tanjung Enim gegaan. Maar daar was het ook nog niet zo rustig, want wij werden nog weer bewapend daar. Maar niet meer als militair, maar als burger weer. Hè. Waren wij bewapend. En hielden wij dus de wacht. Voor een korte tijd was dat. Nu herinner ik mij iets dat mijn moeder had verteld. Volgens haar had Sukarno op de radio gezegd
dat de Nederlanders hun vijanden waren, maar dat de Indische Nederlanders nog erger waren, want zij deelden het Indonesisch bloed, maar hulden met de vijand. Zei hij dat in de Bersiaptijd? In dat geval is het bijna een oproep tot moord. Ik heb geprobeerd om iets over die uitspraak te vinden, maar ben het tot dusver nog niet op het internet tegengekomen. Misschien is het ook pas van latere tijd, uit 1957 bijvoorbeeld, toen Nederland en Indonesië ruzie maakten over Nieuw-Guinea. Ik had het gehoord, dat was het verhaal, gewoon een heel eng verhaal, dat in de nacht of op een avond, dat de familie, een oom van ons, of een neef van ons, dat die met gezinnen al was uitgemoord. Dus dat die was overvallen. En uitgemoord, en dat maar één in huis, in hun eigen huis, dat er een jongen uit het raam sprong en dat die het had overleefd. En de rest werd afgeslacht met bamboesperen en kapmessen. Ja. Dat is het verhaal wat ik had gehoord. Maar volgens mij van onze moeder. En dat er ook hele kleine kinderen bij waren. Die werden afgeslacht. Ja, dit is uit Maya's schrift. En wat ik begrepen heb is dat ze dit van onze moeder heeft. In de Bersia-periode in 45-46 ging de familie Wijsheijer buiten de concessie beschermde zonen wonen. De tante was een jongere zus van mijn vaders moeder. In totaal 26 mensen, kinderen, aangetrouwden en kleinkinderen werden op een nacht door Indonesiërs vermoord. Een persoon die op het buitentoilet was, wist te ontsnappen. Hij zag dat de baby in de lucht werd gegooid en aan een bajonet geregen. Dit gebeurde op Padang. En die persoon die dus buiten was, die had dat allemaal gezien. Dat die baby in de lucht werd gegooid en aan een bajonet geregen. Ja, en die kon ontsnappen. Die persoon op het toilet. Ja, die had dit doorverteld. En verder schrijft ze daar niet over, maar in totaal 26 mensen. Kinderen, aangetrouwden en kleinkinderen. Dan was het niet alleen onze familie, maar dan zat er ook nog een andere familie. Aangetrouwden, kleinkinderen. En was nog veel. Ja. Eerst wist ik heel weinig erover. Ik dacht dat het een heel veel kleiner gezin was, bijvoorbeeld. Oh. Dat uitvermoord was. Ja. Ik dacht gewoon een gezin. Net zoiets als bij Roman Polanski, zijn vrouw. Die zwanger was vermoord door Charles Manson's hippies. En dat een aantal vrienden... Ja, dat was een verschrikkelijk bloedbad. Maar ik dacht dat het gewoon een kleinere groep was. Ja. 26 slachtoffers totaal. Is heel veel. Ja. Ja, maar in één keer. Gruwelijk veel. Uitgemoord. Ja, gruwelijk veel. Wat ik ook had gehoord was... op de televisie dat mensen vertelden dat wat er dan met de meisjes gebeurde. Dat was ook gruwelijk. De jongens en de mannen werden vermoord. Kinderen werden vermoord. Ja. En de meisjes die werden verkracht. Die werden mishandeld. En als laatste ook nog zo gruwelijk. De Japanners hadden een bepaalde wapen. Een soort van spies. Zo'n bamboespeer. Ja. En daar hadden de Indonesiërs hadden daar geleerd mee te vechten. Hadden de Japanners hen ook geleerd. En ze hadden het zichzelf natuurlijk aangeleerd. En dat werd dus ook op die meisjes. En natuurlijk op de andere slachtoffers. Maar bij die meisjes werd het ook vaak eigenlijk ook te gruwelijk om te vertellen. Maar dat ze dat zelfs in een schaamstreek kregen. Werd getorpedeerd, zeg maar. Wat een haat moet dat geweest zijn. Ja. Van de daders. Ja. Daar zit ik dus ook aan te denken. En wat ook... voor daders zouden dat geweest zijn? Ik bedoel, georganiseerde troep? Of is het bij elkaar gekomen? Zelf denk ik, in ieder geval als er dan weer iets gebeurt, dat mensen dan massaal erop afkomen om Nee, ik denk toch dat ze elkaar opruien en die woede en die haat, die zat er gewoon. Want dit is ook
in de Bessia-periode zelf gebeurd. Dus die haat zat er al. Nederlanders moesten gewoon weg. Ja, ja, dus onmiddellijk na de oorlog eigenlijk, hè? Ja. Dus de oorlog was afgelopen. Ja. En toen meteen begonnen de Indonesiërs met hun moordpartijen. En dus die Japanners die waren er nog steeds, ja, blijkbaar. Maar die werden nu ingezet niet meer om de mensen gevangen te houden, maar ja, om de mensen te beschermen. Ja, dus ze bleven bewaken. Eigenlijk ja, ook wel een hele rare ja, situatie. En ook dat de Japanners, bedenk ik opeens, dat het ook was beloofd door de Japanners, we bevrijden jullie van de Nederlanders. Dat hadden de Japanners ook ja, geloofd. Dat had ik ook gelezen in de geschiedenisboeken. Dus gaan we naar onze oudste zus toe, in de hoop dat die zich nog iets herinnert van wat onze ouders over de Bersiab hebben verteld. Zij was in die tijd tussen de 3 en 5 jaar oud en zal er weinig bewust van hebben meegemaakt. Ook van papi en mami, dat het, ik vind het heel knap hoor, dat ze nog zo lang hebben volgehouden. En zoals papi dat hij nog zo oud geworden is, want ik las ook weer over de Burma-spoorlijn. Dat moet heel erg, moet erger geweest zijn dan die andere spoorlijn. Ja, en dat, er wordt ook gezegd, dat is op andere plekken ook wel. Onder elke spoorbiel zijn doden, maar volgens mij zijn onder die spoorbiel zijn in Burma wel meer doden. Ja, onder één. Ja. Het stikte van de graven langs het spoor. Daarom. Ik ben uit 64. Ik heb dingen alleen maar van horen zeggen. Dus wat wist jij van Bersiab überhaupt? Wist jij wat het was? Nee, ik wist dus alleen dat er inderdaad een opstand was van de Pemuda's. En dat Sukarno constant voor de radio stond te schreeuwen en haat ging kweken. Hè, door te zeggen, de Nederlanders, dat was natuurlijk ook wel zo, de Nederlanders hebben ons misbruikt en zijn onze vijand. En die moesten eruit gejaagd worden en... Maar toen had ik denk ik ook niet eens beseft dat, ja, we waren ook Nederlanders, maar, en de Nederlanders, ja, dat waren de blanken volgens mij. Hoe oud was jij ongeveer? Toen was ik, ja, eerst toen ik het begon te beseffen, en dat was eigenlijk pas op Java, toen wij op de suikeronderneming gingen wonen. Bij opa had ik daar ook nog geen benul van. Na 1950? Ja. Maar wij leefden natuurlijk in een vrij klein afgeschermd wereldje, hè? Op afgelegen plekken. Ja. En op Sumatra... Ik neem aan dat Sumatra was nog de mijnbouw, de Bukit Asam. Ja. Ik neem aan dat redelijk goed beschermd was. Ja, dat was, ja, en dat was ook nog, toen woonden wij op zo'n soort helling. Een soort berghelling. En dat was heel, heel afgezonderd. Ik weet nog dat wij gingen in het weekend altijd naar oom Eugène en tante Sien, voordat ze weg waren. Zij gingen eerder naar Nederland. En dat, dan moesten we dus een heel eind lopen naar beneden. En dan moesten we later ook weer terug omhoog. Dat weet ik nog wel. Ja. Maar verder kan ik me geen andere mensen herinneren eigenlijk. Nee. Die waren er natuurlijk wel, maar het wereldje waarin we leefden was zo klein. Ja, en om Harry. Dat weet ik nog. Om Harry was bij oom Eugène en tante Sien in huis. Ja. En die vond ik zo lief. Die kon heel goed met kinderen opschieten. Dus hij was vrijgezel, maar hij kon goed met kinderen opschieten. En ja, we waren allemaal gek op hem. Weet ik nog wel. Ja. Dus, maar daar heb ik dus helemaal niets van de Bersiab gemerkt. Ik niet bewust. Ja, maar papi en mami vertelden nooit wat, hè? Nee. En radio. Ik denk ook om jullie te beschermen. Ja, ik denk het. Ze wilden ons heel erg beschermen. Omdat ze zelf natuurlijk zoveel akelige dingen hebben meegemaakt. En hadden ze zoiets van, onze kinderen moeten gewoon een mooie jeugd hebben. Maar dat lukte niet altijd. Militairen, ja, waren wel veel militairen. Ja. Overal wel. Maar ja, ik ben opgegroeid tussen de militairen. Ja.
Dus het was voor mij niet vreemd. Ik weet alleen op Sumatra dat wij in Palembang, toen pa terugkwam, toen zaten we in Palembang. In afgeschermde woonwijken, die bewaken werden door Engelsen. Dat was 45. Ja, en door Gurkhas, die waren dus ook Britse Indiase militairen. En dat ik die heel eng vond, want die hadden een hele zwarte baard en snor en zwarte ogen, die heel, heel doordringend keken. En die hadden een grote tulband en die hadden echt niet alleen maar geweren, maar ook messen hier en messen daar. En ja, die waren goed bewaakt. Berucht. Ja. Maar die moesten ons dan bewaken tot ook de mensen uit Siam terugkwamen. En die, waaronder pa en om Ger was toen ook al terug, ik weet niet waar vandaan. En onder andere die twee, die moesten, ze kregen dus niet de kans om echt helemaal op te knappen, die moesten ook meehelpen om die wijk van ons te bewaken. Dat weet ik nog wel. En dat er veel militairen waren. Ja. En de Engelsen die wouden dat eigenlijk niet, maar die deden dat onder druk van de Amerikanen. En dus dat weet ik nog wel. En we mochten ook niet zomaar overal naartoe. Die beschermde kampen. Je had verteld over de Gurkhas en allemaal soldaten. Heb je daar nog meer herinneringen aan? Oh, de kampen zelf? Daar heb ik bijna geen herinneringen aan. Nee. Nee, ik weet niet. Ik heb wel een beeld, maar of dat nou van mezelf is, weet ik niet. Dat mami ook in de zon moest staan, maar dat weet ik dus niet zeker. Maar dat kan best nog uit de Japankamp zijn. Dat is nog, ja. En verder, verder weet ik het eigenlijk niet. Ik kan me ook niet herinneren dat wij bijvoorbeeld ineens goed eten kregen. Weet ik ook niet meer. Nee. En oma Sap herken ik ook niet in mijn gedachten, in mijn herinneringen. Dat was te jong. Nee. En van oma Sap weet ik ook alleen maar van verhalen van mami en wat oma Sap zelf vertelde. Niet veel, ja. Maar dat ze voor mij zorgde als mami dan weg was. En dat mami haar zo'n beetje als een pleegmoeder. Ze noemde haar ook tante, hè? Ja. Tante Sap. En ze heette eigenlijk Sapoletti. oma Sap. Dus dat weet ik niet van mezelf. Ik weet helemaal niets uit het kamp verder. Nee. Mami vertelde dat ze oma Sapoletti had gevraagd om, mocht zij doodgaan? Mami? Ja. Dat oma dan voor jou zou zorgen. Ja, ja, want ze is heel ziek geweest, hè, in het kamp. Meerdere keren. Ja, ja. Onvoorstelbaar dat ze daar doorheen kwam. Ja, dat is waar, ja. Wij woonden in een afgesloten wijk, een beschermde wijk. Maar op een gegeven moment was mami zwanger van Ludwig. En ze was nog te zwak eigenlijk. Dus ze viel ook regelmatig flauw. En was ik een keer met haar mee, boodschappen doen of zo, ik weet het ook niet meer, ergens naartoe. En toen viel ze op straat flauw. En ik wist niet wat ik moest doen, maar gelukkig waren de mensen die hielpen. Ik was alleen maar helemaal zo van, mijn moeder moet opstaan. Ja. Ja, maar goed. En dat is dus wat ik me herinnerde, dat ze dus zo zwak was. Ik had een vraagje nog over, jij hoorde Sukarno over de radio. Mm-hmm. Kon jij dat ook, jij kon het ook volgen, maar had je dat zelf ook gehoord? Nee, dat kon ik niet volgen. Oh, jij kon het niet volgen? Ik ken er geen... Oh. Ja, kijk, bepaalde eenvoudige Indonesisch begreep ik wel, maar Maleis was dat toen, hè? Oh, ja. Maar nee, en bovendien, hij schreef er zo en dan dat vond ik gewoon vreselijk. Maar dat had je wel gehoord? Ja. Je had zijn stem wel gehoord. Ja, en foto's, en foto's in de kranten. Ja. Onze vijanden, de Nederlanders zijn onze vijanden. Maar ook specifiek de Indo's, heb ik begrepen. Later pas.
Indische Nederlanders. Ja, nee, dat was later. Hij begon met de Nederlanders. En later, ja. Oh, ja. Later kwam dat er ook nog bij. Maar, Marion Bloem die citeert hem in dat laatste boek. Dat hij toen in 1945 zei, van dood alle Indo's, die honden. Ja, nou dat weet ik dus niet. Nee, maar wij hadden ook volgens mij niet altijd een radio hoor. Nee, niet altijd een radio, nee. Nee. Ik heb nog een andere vraag. Ja? Over de wijsheiers. Pa ging geloof ik met... Ik weet niet of jij eens een keer mee geweest bent naar hun. Pa is er wel eens geweest. Ja, want die tante van hem, die was dus getrouwd met een wijsheier, begrijp ik. Ja, en die wijsheiers, daar zijn ze nog geweest. En tante Sjaan had ook contact met hun. Ja. Ik weet niet of er meer waren. Okay. Maar ja, tante Sjaan woonde ook in het zuiden natuurlijk. Ja. En die had wel, tante Sjaan was ook een die had met iedereen contact. Hè? Ja, maar de wijsheier was toch in het midden? Jawel, maar die tante Sjaan die had echt, was ook zo'n familiemens. Dus, dus helaas kan ik daarover alleen van horen vertellen. En ik zie nog wel in kranten dat hij daar stond te schreeuwen voor een grote massa en hun opjutten. En wat ik begrepen heb uit wat ik gelezen heb, is inderdaad dat eigenlijk al vrij snel een weerstand was van de Indonesiërs naar de Nederlanders toe, maar dat eigenlijk niet genoemd werd gewoon. Ja. Die met de handen in de zij alles regelde en probeerde om de bevolking dom te houden, zodat ze hoopten dat die niet in opstand zou komen. Maar ja, in de steden werd natuurlijk wel door studenten een heleboel ontdekt en ja, die gingen daarmee aan de gang. Uiteindelijk gebeurde dat toch. Het werd dus eigenlijk meteen al, was er een bepaalde weerstand. En dat werd steeds groter, dat groeide. Ja. En daar maakte Sukarno natuurlijk mooi gebruik van. En die wist precies hoe hij dat moest doen, want hij is hier geweest, heeft hier gestudeerd. Ja. En ik begreep dat ook vrij veel militaire koppen ook in Nederland een krijgsopleiding hebben gehad. Ja. Dus, ja. In juni 2018 kregen mijn vader en de oom naar wie ik ben vernoemd postuum onderscheidingen van het ministerie van Defensie. Het mobilisatieoorlogskruis, het ereteken voor orde en vrede en het demobilisatie-insigne. Mijn oom Karl Richard was sergeant bij het KNIL en lid van de vernielingsbrigade. Toen de Japanners hem te pakken hadden, werd hij eerst gemarteld in het Mariahuis in Padang en vervolgens doodgeschoten. De vrouw van een van zijn kleinkinderen ontdekte een document van mijn opa van vaderskant. Opa Otto heeft het in 1947 geschreven. 18 oktober 1947. Ik, ondergetekende Otto Brouwer von Gonsenbach, geboren te Batavia, de datum 2 mei 1879. Ex-ingezetene van Padang, als gepensioneerd ambtenaar der Ombilinmijnen te Sawaluntu. Thans woonachtig in het B-kamp al hier. Verklaar hierbij onder aanbod van mede het volgende. Toen de oorlog uitbrak, woonde ik met vrouw en kinderen te Padang. Twee van mijn zonen werkten te Sawaluntu. Eén was beroepssergeant van het KNIL en de laatste was milicien. Op 7 april 1942, tweede paasdag, des morgens ten 4 uur, werden wij door 2 Indonesische politieagenten gewekt en kregen de opdracht ons, dat wil zeggen mannen en jongens vanaf 15 jaar, ten uur ter politieburelen te vervoegen, terwijl de vrouw en kinderen zich in de middaguren 4 uur het terrein aan de Gurumstraat moesten verzamelen. Tevens werd ons medegedeeld dat wij allen voor
plus minus 14 dagen op de voor ons bestemde plaats geïnterneerd zouden worden voor algemene registratie. In verband waarmee wij slechts het hoognodige aan kleren etc. mochten medenemen. Ons meubilair moest achterblijven, terwijl de sleutels der kasten in het slot geplaatst moesten worden. Aan de hoofdbewoners werden plakaten bedrukt met Japanse letters ter hand gesteld, die bij verlating der woning aan de voordeur gehangen moest worden. Zo goed als bewijs wat de woning met inhoud onder Nipponse bescherming stond. Japse uitleg voor diefstal. Nadat de registratie afgelopen was, werden wij gebracht naar de gevangenis te Padang, alwaar wij plus minus 18 maanden geïnterneerd waren. In deze gevangenis stierven gedurende die interneringsperiode volgens de mij bekende personen van de Ombili-mijn te Sawaluntu. Op 18 november 1943 werden wij overgebracht naar Bangkinang, alwaar wij in twee kampen, namelijk het mannen- en vrouwenkamp, werden ondergebracht. Deze lijdenstocht naar het station, dat plus minus 2 kilometer verder lag, geschiedde te voet en vele oude vandaag hadden, wegens de schitterende voeding in de gevangenis, de kracht niet meer het weinige wat zij nog bezaten zelf te dragen, zodat die ongelukkigen genoodzaakt waren het onderweg te laten liggen, een spoor van ellende achterlatende. In kamp Bangkinang geïnterneerd zijnde, werd ik belast met de administratie van de gravendienst. Zodoende ben ik in staat de nabestaanden der in die interneringsperiode overleden personen, zowel van het mannenkamp als die van het vrouwenkamp, de juiste data der begrafenissen op te geven. De overlijdensdata waren gewoonlijk een dag tevoren, behalve bij epidemieën waar per dag 4 à 5 personen stierven en het voorkwam dat in de ochtenduren overleden personen nog diezelfde dag in de middaguren begraven werden. Den 22 augustus 1945 kregen wij bericht van Japans capitulatie en den 16 oktober 1945, na het uitbreken der extremistische woelingen, werden wij gezinswijze door de Engelsen die Padang hadden bezet per vrachtauto daarheen vervoerd. Hier in de stad was een gedeelte met prikkeldraad omrasterd, het welke door Gurkha's bewaakt werd. En zij die er buiten wensten te wonen, moesten dit op eigen risico doen. Helaas waren er toch verschillende families die het verbod der Engelsen negeerden, buiten het omrasterde stadsgedeelte gingen wonen en het slachtoffer werden van de moordlust der extremisten. Immers, den 18 november 1945 kregen die families des avonds ten 7 uur bezoek van dat moordenaarstuig en werden op 3 jongens na, te weten, Piet Havinga, Johnny Sapuliti en Postma, de volgende 21 personen vermoord, namelijk mevrouw Wijsheijer van Michel Lien, echtgenoot van de heer Wijsheijer. De heer Wijsheijer, een zwager van mij. Mevrouw Deetje Wijsheijer, een dochter. Mevrouw Willy Scheffer Wijsheijer. Mejuffrouw Joyce Scheffer, dochter. Mejuffrouw Bab, dochter. Jongen Hanni, een zoon. De heer Kretser van Sabaluntu. Mevrouw Elisa Kretser Wijsheijer, echtgenote. Mejuffrouw Meisje Kretser, dochter. Jongen Ardi, zoon. Jongen Wiwi, zoon. Jongen Johnny, zoon. Jongen Sandietje, zoon. Mejuffrouw Ietje van Michel, 19 jaar. De heer Frans Bruinissen. De heer R. Apitoli. Jonge Jake Apitoli, zoon. Mejuffrouw Lydia Apitoli, dochter. Mevrouw Sapuliti. Mejuffrouw Amalia Sapuliti, dochter. Toen de Engelsen op het vernemen hiervan een reddingsbrigade uitstuurden, vonden zij de bovengenoemde 21 personen reeds vermoord. Voorts werden 2 andere families, namelijk Van Lenen, de opzichter Sabaluntu, en George Wijsheijer, die eveneens de waarschuwing der Engelsen in de wind hadden geslagen, door de extremisten ontvoerd en werden hun lijken, aantal mij ontschoten,
Op een dag op het strand van het eiland Pulo Pisang, tegenover Padang gelegen, verminkt teruggevonden. Op welke wijze deze families uitgemoord werden, is tot op heden nog onbekend. Ondertekend te Surabaya, 18 oktober 1947. Sinds vorig jaar weet ik ook dat een aangetrouwde oom van mij, Gerrit Witveen, de man van mijn tante Eve, bevriend was met een van de drie overlevenden. Ik heb oom Gerrit nooit over de moordpartij horen praten. Hoe zag die er trouwens uit? Hoe was het eraan toegegaan? Ik stelde het mij voor zoals ik in een film had gezien. Die ging over de Hollywoodmoorden in 1969. Toen de wrede hippiebende van Charles Manson enkele huizen overviel. Waaronder dat van actrice Sharon Tate en regisseur Roman Polanski. De hoogzwangere actrice en haar vrienden werden op meedogenloze wijze afgeslacht. De hippies waren ook babymoordenaars. Hij zag dat de baby in de lucht werd gegooid en aan een bajonet geregen. Dit gebeurde op Padang. En die persoon die dus buiten was, die had dat allemaal gezien. Dat die baby in de lucht werd gegooid en aan een bajonet geregen. Ja. This is your home. And you should have been safe here, lees ik in de krant op een tekening voor de moslimslachtoffers van het bloedbad in Nieuw-Zeeland. Het is een andere situatie, maar de Engelse zin komt hard bij mij binnen. Dat was het huis van mijn oud-tantes familie en hun kindertjes, en ze hadden daar veilig moeten zijn, tussen hun landgenoten, in het land waar ze geboren waren. In de tweede aflevering gaan we uitpluizen wat andere bronnen ons kunnen vertellen over de moordpartij in de Jalan Olo in Padang.